maneiro, porque não é do jogo, aqui está original, para mim, que vai ser o do estado, brincar do style, so what's this? Medita Joker, te pone corre per lugar, muda come passe e nada que da wa medita Joker, te pone corre per lugar, muda come llega, me ta capa, puta bra medita Joker, te pone corre per lugar, muda come passe e nada prepara para solta Joker, te pone corre per lugar, muda come llega, ta pasta, mirando en nada suaya, tô subiendo, ta vai, outro banda do mundo Joker, manda bem completo, família, não guarda ali pra mim, se passou essa aqui, tá no palma pra mentir, tremendo. Llega, mi te llega, bula babu, ta slamu, Fernando Joker, manda kem. Mi peluca mirando tanto cara novo, rupi cosa mira. Senhor Edison Reina e também jefe interino de registro civil, senhora Irma de Graaf Cecilia e também nos membros de prensa. A Wena Bonaire, toerende de nationaliteit Holandees, por a vota para a eleição de Tweede Kamer esta Parlamento Holandees. Gezaghebber Edison Reina, de presidente do Conselho Supremo Eleitoral, de qual a noite para 10 horas, em sua qualidade de presidente do Conselho, gezaghebber lo doen resultado preliminar de eleição para a Tweede Kamer na nos isla. Já bierna mainta para 10 horas, nós lotei back aqui na sala Passangram para o resultado definitivo, caminha tem oportunidade para a comunidade que tem objeção. Goedemiddag iedereen. Welkom aan de gezaghebber de heer Edison Reina en mevrouw Irma de Graaf Cecilia, waarnemend hoofdbevolkingsbureau en de leden van de pers. Op Bonaire kunnen vandaag alle mensen met een Nederlandse nationaliteit stemmen voor de Tweede Kamerverkiezingen, dus het Nederlandse parlement. Gezaghebber Edison Reina is de voorzitter van het hoofdstembureau. Vanavond om 10 uur zal de gezaghebber in zijn hoedanigheid van voorzitter van het hoofdstembureau het voorlopige resultaat van de Tweede Kamerverkiezingen op ons eiland meedelen. Op vrijdagmorgen om 10 uur zijn wij in de zaal van de Passangrand om het definitieve resultaat te geven waar er mogelijkheid is voor degenen die bezwaren hebben om deze naar voren te brengen. Ik geef nu het woord aan de gezaghebber die een verslag gaat geven of een update gaat geven. En daarna is er mogelijkheid om de pers vragen te stellen. Dank je. Me quero passar minha hora para dar update de candidato de voto na waardoor votato no momento na aqui. Tenho 4 acaba de bater hoje aqui, nós temos registrado com total de 1.904 pessoas a se uso de não voto e isso aí está bom para total de 14,1% de totalidade de 3.490 que por votar. Essa aqui está candidato basta substancial comparado com a eleição passada, mas espera que siga assim, que nós podemos candidato muito mais grande aqui de pessoas que vai votar. Mi papel de experiência, mi mesa vota de merdia na Sporthal Jorge Nicolás e a mira que processo canabon nós está tendo conta com medida e regra conforme o protocolo de COVID e a topa diferente persona que trabalha de uso de direito de voto na localidade como visitar depois que mesa vota na Jorge Nicolás. Nós temos tempo até que 9 horas da noite para hora na sera, me tá pedir tour para fazer uso de oportunidade aqui, vai votar e assim escolher representante na Tweede Kamer na Holanda para nós poder representar a Javana também. Goedemiddag, ik zal meteen een update geven van het aantal mensen die vanmiddag tot nu toe om 4 uur zijn gaan stemmen.
In totaal hebben wij, tellen we 1904 stemmen die vanmiddag om 4 uur zijn gestemd. Dat is 14,11% van het totaal van 13.490. In vergelijking met 2017 kan dit wel een toename betekenen, maar aan de andere kant zijn er ook niet meer mensen die mogen stemmen dan in 2017. Dus het is even wachten hoe aan het eind van de dag het totaal zal uitzien. Maar vooralsnog lijkt het wel dat er meer mensen dit keer zijn gaan stemmen. De stem... ik ben zelf gaan stemmen. Uit ervaring kan ik vertellen dat het stemproces verloopt goed bij de stemlokalen, bij de stembureaus, conform de coronamaatregelen. En de mensen die ik daar tegenkwam zijn ook te spreken op de manier hoe het gaat. Geen bijzonderheden te melden. En we hebben nog zeker een 5 uur te gaan, krap 5 uur te gaan om de mogelijkheid om mensen te laten stemmen. Dus een beroep op een ieder om daar gebruik van te maken en uw stem te laten gelden. Ik ben nu klaar voor vragen als er die zijn. Dank je, gezaghebber. Nós passa para a parte de pergunta, membro de prensa por Insamang, na momento que tem uma pergunta. Me mira com o senhor Luda Nicolás, tem uma pergunta? Boa tarde. Sì, buon tardi. Gezag também buon tardi. Gezag por bisa com opkomst estava tratando na 4 differenti ordinanze agora aqui. Mira en dirección de nos tiene per una sí, por doen mita se tiene otra pregunta mita lagan antecipamento mita duna luide maneme. Ok, prima. Então die dosta gezag pobisa of kiko gezag pobisa tocante di campagna di informação com ela cana para a eleição aqui, se você estava satisfeito que sei, para sobre esta, segundo me compreendi, esta repartir para 2 entidades. Se entra uma informação tocante a eleição mesmo, então o OLB está encarregado de organização. A divisão aqui, esta cana bom, você estava satisfeito com ele, você estava também rebek também de opkomst. Eleccionan para Tweede Kamer e também município e eleccionan europeu tá é parte de comunicação da caiba responsabilidade de Rijksdienst Caribisch Nederland que tá só para toda comunicação, toda informação tocante de eleição mês. A parte disso aí, nós como OLB está responsável para organizar a eleição na Bonaire, isso aí em Kieswette te Pará e nós temos um contato direto com Holanda na Den Haag para isso aqui. Ora se trata de eleição local em Conselho Insular e ora sim a toda a responsabilidade tanto comunicação como organização da cai deriva de mande OLB. Se pergunta tá se me dá se me dá como está satisfecho. Nel momento in cui mi avviso, Sotin sta votando e mi dico comparare con Biapasa, lo che mi sta mirando a che haya partido na via di partido na local, partido hermano na local, así propaganda na Bonaire, certo líder político na Bonaire também ha un consejo di foto. Dus politicamente en dan moeten we alguma atividade de parte de RCN também tem diferente informação worden na website, na rádio, na televisão e para arriba é assunto de eleição de Tweede Kamer na Holanda. De meeste personen junto com vice-voorzitter a visitar programa de televisão werken, mensen doen alguma informação na comunidade tocante de eleição aqui e naturalmente como gezegd hebben, ik heb er maar tanto gente possível bij votar
y me espera que de en futuro es ahí lo por el caso también con comunicación lo por mucho más millón y interés está mucho más alto que en taco di masalmente na ura na para foto. Pues para mí vista en momento que se me de acuerdo con el abay me tengo guarda na final para mí para comparar tiene momento na que me también reportado un tiki más ascende abay foto que ya pasa pero en totalidad ti más ascende por foto ahí aquí con 4 años pasa na Bonaire. Dank je gezag. Tem mais pergunta de prensa? John van Adi. Boa tarde. Boa tarde. Gezaghebber, u zei net, er zijn nu meer stemgerechtigden dan in 2017. Weet u ook precies hoeveel er toen waren? Want dat heb ik nergens kunnen vinden. Ja, dat heb ik wel bij me. Ik moet even een bril opzetten. In 2017 kon 11.953 mensen stemmen. Dus dat was het aantal stemgerechtigden. En dit jaar zijn het 13.490. En met jouw toestemming, John, dan kan ik ook meteen het antwoord geven van uw voorganger, signor Ludovico. Ik kan meegeven, naar Jan Bonaire, ten momento dat ik ervoor dat 580 personen. Dan zal ik ook in Nederlands zeggen. Stembureau 1, Jan Bonaire, 580 stemmen. Stembureau 2, Centro Barrio Terracora, 394. Stembureau 2, buurtcentrum Terracora, 394. Stembureau 3, Complejo Deportivo 796. Stembureau 3, de Sporthal, 796. En stembureau 4, San Antonio de Padua en Rincón. Stembureau 4, San Antonio de Padua en Rincón. 134, 134. Voor een totaal van 1904. Voor een totaal de 1904. Foto que award deponer tena en momento na aqui. Mais pergunta? Ja, heeft u het idee dat Nederland op dit moment meer leeft bij de bevolking? Omdat we toch gaan zien dat er waarschijnlijk procentueel gezien meer stemmers zijn? Mijn gevoel, John zegt van wel. We hebben in dit bijzondere jaar ook heel veel meegemaakt van dichtbij met Nederland in die zin van steun en ook hulp in het bestrijden van de pandemie. En ik heb van dichtbij meegemaakt ook hoe onze politieke leiders hier op Bonaire ook daarvan goed gebruik konden maken van hun partners in de Tweede Kamer om het een en ander te kunnen bewerkstelligen. Dus het leeft meer in die zin en ik hoop dat dat ook meer gaat leven. Dat het niet alleen aan de hand van de pandemie is blijven hangen, maar dat mensen ook gaan merken dat hun stem hier op Bonaire daadwerkelijk ook iets kan betekenen in Den Haag en voor de besluiten die Bonaire aangaan ook van invloed kan zijn hun stem hier op Bonaire. Dank u. Mita mira com Live 99 também está no sistema. Tem pergunta de parte Live 99? Ok, tem mais pergunta de parte de prensa? Ok, se não tem mais pergunta, me passa a palavra final para o gezaghebber. Dank je. Meneer Mabisawori, tem quase hoor ik 4, dus assim 4 horas e 45 minutos mais para prometo una nancera, mita urgi unitur. Kuda ding disponibilidade para llegar a una y vota para hacer acudi así bom uso de direito de voto e tá espera que nós podemos esse prometo no bor que nós tem candidato muito mais tanto que já passar. Na 4 uur en 3 kwartier dan sluiten de stembureaus. Dus ik doe een beroep op ieder die kan stemmen om dat te doen. Zodat wij een hoger aantal stemmen hebben dit jaar dan de vorige verkiezingen. Om een betere vertegenwoordiging van Bonaire in de Tweede Kamer. Ik kom om 10 uur weer terug op de lijn. Dan hebben we ook de voorlopige uitslagen. Jesor met Akinanam werken in Lomiduna. Resultato preliminar de election Javi. Dank je.
Dank je, gezaghebber. In manera gezaghebber cabe di indica 10 sorno slotabek paduna en resultado preliminar di eleksyon pa Tweede Kamer ribanos isla. Dank je pa boso atensyon ite masa wero.